zou bijna een Udootje kunnen wezen, toch? Hallo. Oh, dank u. Werkelijk? Wauw, wat gaaf. Wat gaaf. We are our airbrush school in Barcelona. It's our first time in Greferath. You have an airbrush school in the Netherlands. Ah, yeah. Yes. Do you have publicity aquí? Ik sta gewoon in bewondering voor je haar. Wauw, zo mooi. Wij zeggen ook iemand als iemand dat... En je kan je voornaam. Ja, kijk dan eens op dat. Leuk. Peter, dag jongen. Hoe is het? Gaat het goed? Ik hoor het. Wat leuk man. Ja, nu kan het nog. Straks is hij wel weg. Ja! Dit vind ik nou origineel. Ik heb deze over internet heen zien gaan. Toen dacht ik me eigenlijk, wat gaaf. Ja. Ja, ik vind deze Beautiful. heel mooi. Met Zo dezelfde steun. helm erbij.